Smisje Calum MacIlleathain, som seo in het spòrs mwy batigúis fasc yn ag I fôr. Farfil sy'n yn un pystáischuig, een generation is cruaie, as dùbhlanach a cha chummal an yn hafafle. Has sy'n seo ars na ITERA fichid a coig. Coig laichin, je rui, roharach, kayak agus coig gyfil fys je eile. Cha fi yn reis y stad, fi sy'n siŵl me coig 100 kilometer agus Hanniel een klie fuse steegje, bis een sjoel uit het kaartje er wapen. Agus hanniel een map fuse akam haast. Agus een routes missen, ha kalloch nach kur ach een kreese goedje in skipje en krieg de goerse er vat een ruksjen gach kare. Persoonlijk liedje geunt ik me dus zo. Ha kusen troje gele agus is pikken tjene. Hulje get wie het beeldocamera, en mis je sturig skippen ha farpus aan de reis. En zo krachtje. Agus apper skippe hakin in Thoir The Adventure show Coimhead Màiri Meldrum. Hij tjien bioed arankorke agus bananen. Hij het cordis 3 mile rui harisher mile la. Agus anjecheri maar neerloch wie. Coimhead ha een neus murrach. Biege charlish figgetjen. Agus hij graag de snaaf en spòrs as laatje eke. Kan shin gewoon aan feem een reisje ha show. Een kerf neersen skippen en genaamd trick heise gervaatje Kerry Nic. Horgi brioche agus arankorke. Rohiche sonichtje, de kutjale gaan maar kamikaze Kerry. Hij gemoor in ui kehu unje. Agus kumi ishe, tjane vatje, dus een skippen geleerd. Heb ik gemaakt voorstel aan een kajak, maar de strieken, zeg muren wie is me. Hij zou ook net de reality eens geweldig aan een avond, zo misschien kan uur go. Ze doet daar kort een gemoor. Stel gaan je elkaar maken we wie gewoon technical aan een kajak maar zo. Ik kan niet gewegen machine breed als je eens een avond in. Sjoak een uimach strijpen je met viakin zo'n koersen, agus koersen jervik gire gereid, gefeem hulikaal sjo wie meer nog uur, feem je wie de jaar nu, tuivestij dicht bij een meerig, wat daar wie like ze koik tiek, nog een zuiden machine. Agus hulikaal sjo akom ze kerstjaar, ach lork mi sjo, waarmee duurlijk legkuk, kwijt meer, daar wie agus kehe, shin fatte roise, agus abilities, ik Màiri exangus, na pocketje. Kan je ook fijn maken wil de slings ik hem rol appen. So, Màiri Angus if je die helmet uur ein, agus missionist if je die sling uur ein zo'n strecht. Begrijp we zien de tron parpers kwijt apes. A café maken je de stuurschen, agus café maken je zo'n check-in aan Leo de Gigi. Als je relaxed gaan in, has je natuurlijk gaal unje, agus chill, groovy, draaste, gaat Thoir aan haast. I thought I was going to be immersed in an adventure race, and then they're all speaking Gaelic. And so I'm going to be immersed in Gaelic as well, so it's going to be a Gaelic immersion course. I'm not going to get away with not speaking Gaelic. I love just being immersed in it, so I said, you know, you guys just talk in Gaelic and it'll make me speak less, which is good, but then I'll pick things up, so when I do, then I'll be non-stop chatting. I mean, maar haar hulikaal goed is like baggetjes, heet een baggetje shin, is like baggetje eile. Genomen van een jerk, nu de machine jerk die getroomd te haar hulikaal, gach baggen, valet. We zien dat in de virgin zag het natuurlijk bij, no, leenie vaardig, no rutsen bij, big bij de goede steek in jerk. We're always ready. Yeah, no. We arrive ready. Yeah, no, I'm excited to get going. Yeah. It's long, it's about survival, it's about having a great time, some highs and some lows. It's an epic adventure. Yeah. And it's also a test of our marriage. So oh yeah, yeah. husband and wife. Didn't think we were going to mention that. They invited their therapists from California, really. You just
You just get experiences that you never get in anything else that you do. And yeah, I think most of us started at 5-hour events and then maybe 12-hour events, and you get hooked, and 12 hours turns into 24 hours, and 24 hours turns into 3 days or 5 days. We didn't sleep very much last year, so this year we're going to try and sleep every night a little bit. Have a little bit this year. Yeah, when people start getting grumpy, then it's time to sleep.